Zo, ik nader Hulst, dus de Zandstraat. En dan praktisch ben ik aan het Hulst busstation. Hè. Zo, aankomst Hulst busstation. Dus op zaterdag en zondag rijden er geen bussen van hier naar Kloosterzande, naar Vogelwaarde, geen bediening. Dus de deelfietsen hier van Donkey Republiek ga je dus naar de grens. Naar Sint-Niklaas is er nog genoeg kilometer ter beschikking, zelf tot Antwerpen. Hè. Combinatie dan via de fietssnelweg F411. Eventueel tot Sint-Niklaas, dan de F4 of via Vrassene. En dan station Beveren heb je terug de F4. Hè. Dus die hub staat hier. Ja, ook wel nog belangrijk, je betaalt dus niet het tarief van een gewone taxi. Hè? Want een gewone taxi ben je direct dan 20-25 euro van Vogelwaarde tot hier. Dus dat kan een gemiddelde kosten bijvoorbeeld van 3 euro. Hè? Het Michel Stadspad. In herfstperiode, hè? Bijzonder mooi. Is ook de wandelroute van Hulst busstation naar het winkelcentrum. Doe je wel 22 minuten over. Dat is wel nog een stuk. Maar bon, als er daar een hub is aan de andere kant, verandert dat ook alles. Hè. Stationsplein. Ja. En de hub staat er. Hè. Positief, een hub hier. Kan je direct zeggen, Stationsplein. Zo de Hensestraat in de ochtend. Ja, het is 8:05. Hè. Mensen, er is een hub. Dus bijzonder positief. Hè. Dus de hub markt. Dat is nog even leuk langs die locaties, langs te fietsen. Zo beste mensen, tot de volgende keer.